Ben je aan het doen? Ik ben aan het jutten. Aan het jutten? Aan het jutten, ja. Ik wist niet dat dat nog gebeurde. Zeker, zeker. Ja, dat is dan helemaal levend en actief op de eilanden, zeker. En dit is wat je dan jut? Ja, dit is wat je jut. Hout? Ja, of een boeitje. En een boei? Ja, maar de andere keer legt er een container met kussentjes. Het maakt allemaal niet zoveel uit. En dit komt gewoon hier vandaan? Dit komt van het strand af. Over de vloed komt het binnen. Het noordwestenwind. Ja. De een vindt het niks, de ander vindt het mooi. Ik vind het mooi. Maar ik heb thuis nog veel meer rotzooi, hoor. Maar kunnen we dat gaan bekijken? Zeker wel. Vind ik wel leuk. Rijden we het laatste stuk nog even af, kijken of het legt en dan gaan we naar huis toe. Oké, dat is goed. Nou, stap in. Ja, mag met Gerrit mee. Hou je deur vast, anders waait hij eruit. Het licht is hier altijd anders. Nu zie je dat witte licht op die koppen van die zeeën. Die dunen die witte mooi op, dat is prachtig. Dat is, weet je, zo was het 1000 jaar geleden ook en zo was het bij de schepping ook. Dit is nooit veranderd, dit zal ook nooit veranderen. Dat is prachtig, dat is mooi. En als je daar niet meer van geniet, dan kun je net zo goed in de Randstad gaan wonen met allemaal beton om je heen. Maar mooi dat je zegt, dit was dus al duizenden jaren zo, dit was al bij de schepping zo. Ja, soms ben je helemaal alleen. Dat zijn ook de eerste woorden van de Bijbel, toch? Want de aarde was woest en ledig. Ja. Dit voelt ook wel een beetje woest en ledig, hè? Ja, maar ja, er ligt een pellet. Ja, dat is een scheppingsverhaal, dat is geen pellet waarschijnlijk. Maar. En jij bent echt van het eiland, hè? Ja, ik ben een geboren eiland, ja. Zo noem je jezelf eilanders? Nee, ik ben een Vlielander. Als je hier woont, ben je een eilander. Als je hier geboren bent, ben je Vlielander. Als je iemand op straat ziet, dan weet je of het een Vlielander is, ja, of een eilander. Als een Vlielander is, weet ik precies wie het is. En als het een eilander is, weet ik het ook wel. En ja, mensen die hier pas komen wonen, die... Dat is Kees. Is dat Kees? Kees Plas, ja. En dit zijn dit nou toeristen? Dit zijn badgasten, ja. Badgasten? Badgasten, ja. Zo heet dat? Ja. Die toeristen noem jij badgasten? Ja. Oké. Okay. Is dat een woord van jou of zegt iedereen dat? Nee, voor mij zegt iedereen badgasten. Ja. Het is niet toerist, het is toch een badgast. Het is geen scheldnaam, hoor. Nee. Maar het klinkt ook niet heel erg vleiend. Nou ja, maar vroeger was je een badgast. Dan kwam je hier een zeebad en dan ging je... Ja, ja, een beetje... Een badhotel en een badhuis en je hebt ook een badgast. Dus... Oké. Okay. Je bent echt midden in het dorp. Ja, op het Kerkplein. Dit zijn de spullen van het strand. Allemaal jutspullen. Allemaal? Allemaal. Hoeveel helmen zijn dat wel niet? Nou, ik heb ze nog nooit geteld. Ik weet het niet. 100? Ik heb geen idee. En dit lag allemaal op het strand? Dit komt allemaal op het strand af, ja. Pak hier uw gratis hondenbal. Ja. Die cruiseschepen die slaan als een bal over de muur. En dan gooi ik het hierin. En, dan mag en dat, komt allemaal bij, dat komt allemaal op jouw strand? Ja. Dit ook is een oude wortel, denk ik, van een boom. Ja, dit is ook een hele oude wortel. En die is dan aangespoeld? Ja, dit is een span van een schip. Hier zitten houten pennen zitten er nog in. Ja. Oud zeilschip. Ja, dat vind ik mooi. Ja. Maar je hebt ook wel een speciaal oog nodig om de schoonheid te zien. Ja. In een oud stuk... Hout. Stuk hout wat van een boot is geweest, waar die pennen dan nog in zitten. Ja, ja, het is toch een stuk eiken waar... Vroeger een timmerman op staan zwoegen. Die pennen waren allemaal soort hout, die sloegen ze erin. Die kwamen dan uitspant eromheen en dan... Ja, ik vind dat wel mooi. Als je dit ziet, dan is het ook net een walvis, weet je wel. Zo'n staart, zo. En je moet ook een beetje romantisch wezen, een strandjutter. Je moet het wel een beetje zien. Schilderij. Is ook aangespoeld? Ook aangespoeld, ja. En het is precies mijn dochter. Mijn ex-vrouw was een Groenlandse, tenminste een Deense, maar een Groenlandse. Dus een beetje spleetogen. Dat is precies mijn dochter. Ja, dat komt allemaal van het strand af. Hallo. Hoi. Jullie wouden oesters?
Zijn we de speurtel op deze? Oh. Dat is een leuk muurtje met al die helmen en zo. Kan je niet missen, hè? Maar staat het in die speurtel dan? Nou, het plein en alles. Want dan moet ik even cashen natuurlijk. Nee, je staat er zelf niet in, hoor. Oh, ik sta er zo ook in. Dat ben ik schrok al. Maar als je hier bezig bent bij het kerkplein, ja, ja, dan kan je dit niet missen. Op, kan je niet missen, nee. Ja. Nee. Maar dan heb je al aardige verzameling in de tussentijd van de strand afgehaald. Ik maak er een hele dagtaak van. Mooi. Aardig gejutterd. Mooi. Je geeft ook excursies of zo? Ook excursies geef ik ook, ja. Voor strandjutten? Sorry? Voor strandjutten? Nee, nee, dat doe ik alleen. Dat doe ik niet met badgasten. Oké. Okay. Nee, dat is exclusief. Dat doe ik alleen met echte vrienden en in mijn eentje. Ja. Wat is keurig, is helemaal leuk. Oh ja. Een beetje wat wandelen. Wat lopen. Een beetje in de natuur. Je gelijk. Nou, bel het nummer op het bord van de voorkant. Stuur maar even een appje, dan...